Het is stil op de noordelijke Overstede-vaarroute hier in Oude-Leie. De route is krekling voor miljoenen opknapt, maar de bootjemensen weten dit gebied kwalijk nog te vinden. En als je er dan binnen, is er een kans dat je vast komt te zitten in een sluis. Het kan omdat men dan door het redder lucht vaart en dan gaat de sluis in storing. En men kan dan zelf net de sluis weer uit die storing halen. Dan moet ze een monteur bellen in Zwolle, er staat een mooi bordje bij tijdens kantoren. En dan duurt het oorloren 2 uur voordat men dus uit die sluis komen kan. Ja, dat is net de bedoeling van zo'n mooie route. De ondernemers vinden dat dit probleem beter oppakt worden moet. Ik moet er nevens haar meer reclame maken worden voor het gebied. Ik vind dat de overheid eigenlijk best heel veel al gedaan heeft. In de eerste plaats al heel veel inspanning heeft gedaan. Ook de provincie, ook het waterschap, ook de gemeenten. Om deze route tot stand te brengen. In eerste instantie is een aantal technische zaken die moeten goed geregeld zijn. Maar voor de rest is het zo dat de mensen zelf, de ondernemers zelf en de mensen die langs de route wonen het moeten invullen. En nog niet moeten zeggen van het is iedere keer de overheid die moet komen. Nee, nu moet men het zelf ook gaan doen. En dat zullen de ondernemers noodwaan. De ondernemersvereniging van het Beeld Haans en Frenscher riocht je een stichting op. Die krijgt een betellenwerknemer die ervoor zwartje maakt dat er meer bootjemensen naar het gebied komen. Want het gebied had een soort te bieden. Maakt van die noordelijke hel nou een simmerse hemel. Want het is daar, je hebt er rust, het is daar nog nacht. Je hebt er prachtige vogels sjost. Het is een heel mooi natuurgebied.